Hier volgen enkele mededelingen betreffende coronavirus op Curaçao. Goedemiddag dames en heren, daar ben ik weer. Dank u wel dat u mij toelaat om u even aan te spreken. We hebben nieuwe cijfers voor vandaag. We hebben in totaal 223 mensen getest op Curaçao. Daarvan zijn er nu 14 positief. Er is dus eentje bijgekomen. En die ene was een contact van iemand die al reeds besmet was en geïsoleerd was thuis. En deze persoon was al in quarantaine, ook ter plekke, en die is dus nu positief geworden. Dat brengt dus het totaal op 14. 7 die zijn al genezen verklaard, die zijn klaar met de ziekte, die zijn oké. 1, zoals bekend, is overleden helaas. 1 persoon die ligt nog in het ziekenhuis. En de overige 5 zijn dus geïsoleerd thuis. In totaal hebben we nog 29 mensen die we actief aan het monitoren zijn. Dat zijn die contacten, et cetera. En er zijn nog van de 1500 plus mensen die nog ons eiland zijn binnengekomen nadat wij de grens hebben gesloten. Daar zijn nog 120 van over. De overigen, die hebben de 14 dagen lang hebben we die gemonitord. En die zijn niet ziek geworden, die hebben geen symptomen gehad en die zijn vrij van monitor. Dus in totaal zijn er nog 120 over, dat is ongeveer 7,5% van het totaal die nog over zijn. De aantal positieve versus de aantal testen, dat is ook iets meer dan 6%, dus dat zijn relatief kleine getallen. Ik wil even stilstaan bij die quarantaine. Het is ontzettend belangrijk, vooral nu, dat wij in die lockdown zijn, waarbij we vragen om mensen niet de straat op te gaan. Dat geldt met name voor mensen die instructies hebben gekregen, die inwonen bij mensen thuis die positief zijn, dat zij niet de straat op gaan. Dat zij juist niet naar de supermarkt gaan. Dat zij niet naar de boutique gaan, et cetera. Want die mensen kunnen besmet raken en voordat ze symptomen hebben, ook andere mensen besmetten. Dus het is van belang om juist nu, waarin we focussen op die lokale transmissie, juist in te dammen, te beperken, te zorgen dat het niet verder gaat. Dat juist deze mensen zich aan die instructies houden. Ik weet dat het lastig is, het is moeilijk, maar het is toch heel erg nodig dat wij ons allemaal er ook aan houden om zoveel mogelijk niet die straat op te gaan als het niet nodig is. Want dat is de enige manier waarop de boel indammen. Als dat ons niet lukt, dan moeten die maatregelen, die moeten we nog langer mee doorgaan. En daar hebben we de hele gemeenschap mee. Dus help alsjeblieft mee. Hou je aan de regels, blijf binnen zoveel als mogelijk. Als het niet hoeft, binnen blijven, niet naar buiten toe gaan. Zeker als je contact bent of als je mensen kent die ziek zijn. Ga niet naar hun toe. Ga niet daarheen. Ga daar ook niet uit om naar whatever ook te gaan. Blijf thuis, ga niet naar binnen. Laat ons houden aan de regels die er zijn. Er zijn, vorige keer dat ik sprak, waren er ook klachten, mensen die zich bezorgd maken over het te lang uitblijven van het specialistische zorg. Dat is ook zo. In het CMC zijn de operaties op een laag peil. Met name probeert men het af te handelen via telefonische consulten. En het kan best zijn dat een deel van de afspraken die komen te vervallen of die worden wel weggelegd. Iedereen is zich daarvan bewust, de CMC ook, dat dat niet heel erg lang meer kan duren, dat we die zorg toch wel moeten oppakken. Er zijn ook gesprekken gaande van hoe we dat mondjesmaat poko, zoals dat in het papiaments heet, toch weer gaan oppakken en zorgen dat je stap voor stap die zorg wel weer kunt gaan uitbreiden en kunt beginnen de reguliere zorg weer op te nemen, omdat de achterstanden dan wel heel erg groot worden en dat er dan ook mensen in de knel komen met hun gezondheid als we dat niet doen. Ik kan u nog geen datum geven, maar we zijn er naartoe aan het werken en dat hangt ook van af van hoe succesvol we zijn met het indammen van de lokale transmissie. Dus daarvoor nogmaals, gaarne uw hulp en dank u wel, tot morgen.